zit niet te betekenen wat ik nou aan het was, joh, maar ik weet het nog net. Maar ik kwam in elk geval voor om de race wel uit te rijden. Dus dat is doelstelling nummer 1, uitrijden. Maar ik wil ook het achterom rijden. En hier helpt me, hè? Dat helpt me, hè? Ja, ik zie wel een mooi mee en had het uitgenomen, dan trouw ik niet voor blijven aan. De eerste rent er hier met de plagen verteld. Ja. En dan gaat het omdat de gas begint te gaan, dan had de vloer en de plagen aan baan. Helemaal plagen uit en de kabeling laag. En als er dan net vooruit komt, dan is het een beetje minder gas, dat er heel heet te horen die engel. Maar we gaan al. Nou, het zit er wat te komen. De man met de plagen steekt de baan weer roer van rechts naar links. Dan mag gas worden, zou die hier. Maar op die man heeft het er, hè? Ja. Even wat binnen. Ik ga er nog binnen. Zit ik er toch vlak achter? Dit is wel moeilijk. Nou, een beetje uitdaaien en dan moet ik naar hier weg. Ze passeren weer links en rechts naar het Leon dan. Yo, jongens. Oh, dit is een andere koekje, hè? Dat is een reis inderdaad. Inmiddelijk knalt ze nou allemaal met helft in de tak, hoor. Maar voorlopig ga ik hem nog in de baan. Dat is best hier druk, hè? Ik kan maar niet voor jullie in de Vlak gas uit, ja, kom maar. Vlak gas dan. Zit het te houden. Toch even wat waarom hier, maar dat is een fiets. Nou, dan laat hij in de sfeer. Dat is bijna net gebeurd. Rieden dan. Wow. Dat heeft je loslitten, ja. Ik ging wel voorbij, hè. Wat heeft het er al? Ja, dat je rond meer. Oh, dan hebben we wegpasseerd. Ja, dat is dit los. Ik heb hem nog in de baan. Hier ronden nog. Ik heb hem weggeronden. Ik ga hem nog in de baan. De Omroep Friesland auto. Kom je net nog wel aan als ik ieder. Ik denk het net hoor. Ik krijg een fake van achter. Zie je dat nog even lekker in de les. Maar pak er van de zakkendoos een beetje in. Maar ik ga hem nog. En ik zie ook finishen, dat is de ultieme instelling. De ultieme doel. Finishen wil ik. Ja! Ja, ik ben weer finished. Yo! Wow, boy, boy. Oh, net is dit. Lekker goed hier. Ze kregen net in de ronde, hè. Beetje met gas die nog wel ken, maar... Ja, die wel wat meer risico nemen kennen, hè. Ze kon die net in de ronde krijgen. Dat is de bedoeling, hè, maar die vegen die kriegen. Allemachtig. Oh, dit is wel adrenaline, dit, hoor. Goeiedag, Riek in de Rekberg. Riek, we binnen nog. Nou, man, dit is heftig, hoor. Dit is wel heftig. Wow. Maar we gaan rennen. We zijn finished en ze hebben me net in de ronde gekregen. En wegfinish ben ik, kijk niet eens op het laatste wijze. Ik ben er nou, hoe valt de wind weer in? De windlijsten, maar die mooi. Je had haast in de ronde, maar je had mooi opvangen. Ja, die vong ik op. Ja, ik kreeg een dubbele klap. Ja, maar zit kan daar dan achter de kant. Ja, maar ik houd hem op de baan. Wauw, gefinished. Nou, dan kun je wel van de baan houden. Mooi. Nou, ik geef het op van de baan hoor. Ja, maak het hoor.